Dan wil ik nu voormalig gouverneur van de provincie Limburg en lid van de Eerste Kamer der Staten-Generaal, de heer Theo Bovens, uitnodigen voor het houden van de Paul Bronsma-lezing. Dames en heren, jongens en meisjes. Het jaarthema van het Nationaal Comité 4 en 5 mei in 2026 is de geschiedenis begrijpen. Als je begrijpt wat er in de aanloop naar de Tweede Wereldoorlog gebeurde, wat mensen tijdens de oorlog bewoog, welke keuzes toen werden gemaakt, kun je dan een herhaling voorkomen. De voormalig Duitse bondspresident Richard von Weizsäcker zei ooit: wie de ogen sluit voor het verleden, is blind voor de toekomst. En dus openen we in herdenking als deze onze ogen, vergroten we ons blikveld. Nu de ooggetuigen van de oorlog er vrijwel niet meer zijn, blijven hun verhalen onze bron. Waarom maakten ze welke keuzes? Om vervolgens die keuzes dan te spiegelen aan onze kijk op de wereld van vandaag. Wat zouden wij toen gedaan hebben? En welke keuzes maak ik vandaag of morgen? Plekken, monumenten, foto's, beelden, voorwerpen, ze helpen het verhaal verder te brengen. Zoals dit monument achter mij van Charles Eyck, dat in 8 figuren verschillende aspecten van de geschiedenis weergeeft. Zoals de bevrijding door het Amerikaans leger, de activiteiten van het verzet, de terugkeer uit gevangenschap, de vreugde om herwonnen vrijheid, de wederopbouw, maar ook de rouw om alle slachtoffers. Een passende plek dus. En waar wij nu staan, ja, de hele strook van het Oranjeplein, Koningsplein tot ver naar het noorden aan toe, was vanaf september, oktober 1944 één grote opslagplaats van materieel en voorraden van het 9e Amerikaanse leger, dat haar hoofdkwartier in Maastricht had. Op foto's van toen zie je rijen met tienduizenden kisten, voedsel, munitie, onderdelen, tenten enzovoort. En je ziet ook op die foto's Afro-Amerikaanse soldaten. Die waren ingedeeld in de ondersteunende troepen. Ze waren in Maastricht, Valkenburg en Heerlen gelegerd. Meer dan 900.000 zwarte Amerikaanse soldaten deden mee aan de bevrijding van Europa. Zonder hun bijdrage aan onder andere de logistiek zou het Amerikaanse leger machteloos zijn. Ze hielpen daarnaast mee aan de aanleg van de begraafplaats in Margraten, waar we een kleine 10.000 gesneuvelde en gestorven soldaten gedenken. En daaronder ook 174 van Afro-Amerikaanse afkomst. Ook hun verhaal is waard om doorverteld te worden. Want hoe bijzonder is het om in een gesegregeerd leger mee te vechten tegen nazisme en voor vrijheid, gelijkheid en democratie, zaken die je thuis niet of in mindere mate kende. En als ik naar het Koningsplein 20 kijk, weet ik dat daar 3 struikelstenen in het trottoir liggen. Als teken dat in dat huis de Joodse familie de Vries woonde. Isidor, Mietje en dochter Beb. Mietje was voor de oorlog actief geweest in het opvangen van Joodse vluchtelingen. En Isidor was onder andere Limburgs contactpersoon van de Joodse Raad. Over lastige dilemma's gesproken. Zij zijn in de zomer van 1943 gearresteerd. En nog datzelfde jaar werden ze vermoord in Auschwitz. En in hun achtertuin, hier 125 meter vandaan, tref je het schoolgebouw in de Professor Pieter Willemstraat nummer 39 aan. Daar moesten zich op 25 augustus 1942 zo'n 600 Limburgse Joodse mannen, vrouwen en kinderen melden om te gaan werken in Oost-Europa. De oproepen daartoe werden door Limburgse ambtenaren en Limburgse politiemensen uitgereikt. Ongeveer de helft kwam niet opdagen, dook onder of werd om medische redenen geweigerd. En in de nacht van 25 op 26 augustus liepen uiteindelijk 290 Limburgse mensen naar het NS-station voor de treinreis naar Westerbork. En 2 dagen later al vertrokken 208 Limburgse Joden vanuit Westerbork naar het oosten. In het Poolse Kozel werden 78 Limburgse mannen uit die trein gehaald om te werken in erbarmelijke omstandigheden in kampen. De rest, kinderen, vrouwen en 50-plussers, reisde door naar Auschwitz en werd daar vermoord.
vele binnen enkele dagen. En van die 78 mannen keerden er uiteindelijk slechts 8 terug naar Limburg. Paul Bronswaer was van 1936. Hij maakte dus de oorlog als klein kind mee. Maar die oorlog liet hem niet los, want zijn hele leven bleef hij onderzoek doen en verhalen optekenen, die hij vervolgens in boeken en lezingen doorvertelde. Ik heb hem vaker ontmoet en de motivatie om die verhalen te vertellen was groot en was oprecht. Hij werd leraar aan het Maartenscollege. Dat was in 1960 in datzelfde schoolgebouw, de Professor Pieter Willemstraat, nummer 39. Dames en heren, de geschiedenis van de Tweede Wereldoorlog ligt voor het oprapen. Je struikelt soms letterlijk over de verhalen. Verhalen die vaak onbegrijpelijk zijn. Hoe is het toch mogelijk dat gewone mensen, andere gewone mensen, zoveel leed aandoen? Dat nette mensen duivelse daders worden? Hoe kun je toch een hele bevolkingsgroep zondebok maken voor problemen die je als samenleving hebt? Hoe kun je jezelf van grotere waarde achten dan de ander? Hoe kun je toch denken dat jouw eigen cultuur of geloof verheven is boven dat van een ander? Hoe kun je een ander land binnenvallen om het jouw wil op te leggen? Als we niet meer elke mens als gelijkwaardig levend individu zien, met een eigen ziel, met een eigen wil, die goede dingen kan doen, maar ook fouten maakt, gaan we mensen alleen nog maar als onderdeel van een groep, van een nationaliteit of van een geloof zien. En dan is de stap naar de groep verantwoordelijk achten voor de daden van één lid nog maar heel klein. Als we de verhalen van de Tweede Wereldoorlog horen, begrijpen en doorvertellen, snappen we wellicht iets meer hoe oorlog kan ontstaan, hoe mensen ontmenselijkt kunnen worden en hoe het tot oorlogsmisdaden komt. Het is een optelsom van kleine stappen, concessies doen aan je geweten, denken het loopt zo'n vaart niet. Elke mens stelt, maar elke mens heeft ook invloed, heeft ook verantwoordelijkheid. Ik wil echter ook oproepen om de verhalen te vertellen over hoe vrede tot stand komt. Want dat begrijpen we helaas een stuk minder. Met andere woorden, hoe word je een bruggenbouwer, een vredestichter? Ook hier, elke mens stelt, heeft invloed, verantwoordelijkheid. Dames en heren, hier om de hoek, bij de Overweg, de Duitse Poort, stopte op 13 september 1944 om 5:30 de eerste Amerikaanse tank. De bevrijding van Maastricht was begonnen. Mogen we uit de verhalen van oorlog, vervolging, van verzet en bevrijding voldoende kennis halen om te bouwen aan vrede tussen mensen, families, tussen bevolkingsgroepen, religies en culturen. Te beginnen hier in Maastricht, in Limburg, in Nederland, in Europa.